Goedenavond mensen. Boom Conetti, kom binnen. We zijn er weer met het spel Gebroken Koni Nanga Essie. Ja, het is weer zaterdag. Ik voel het eventjes. Mi viering wam chinso. Mi weri chinso. Kan misschien het weer zijn. Weet je hoe het zo snel donker wordt en dan weinig daglicht. En dan koru baka. Ik voel het wel een beetje in mijn lichaam. Ja, dat ik een beetje vermoeid ben. Maar dat mag de pret niet drukken. We zijn weer terug met het spel Gebroken Koni Nanga Essie. Een spel waar je dus tegen de tijd speelt om zo snel mogelijk antwoord te kunnen geven. Het zijn allemaal woorden die je moet raden. Dus het gaat om je vocabulaire, je woordenschat. Daar gaat het om. Hoeveel weet je? En hoe snel kan je dat allemaal toepassen? Vorige week was de eerste keer dat ik dat echt voor het echt live ging hier op Spanktor Academy kanaal. We spelen dit spel natuurlijk ook op TikTok live. En daarna komen we hier terug op YouTube. Er zal een dag aankomen. One day sa contact. Alla sa kon makandra. Dus dat we alles op één platform spelen. Dus dat betekent tegelijkertijd op TikTok, op YouTube, Facebook en andere plekken. Vorige week hadden we wel een deelnemer. Dat was wel leuk om te zien. Weet je, maar doe je wat later mee of zie je het nu pas of zie je het later. Laat dat je het niet tegenhouden. Doe lekker mee. Plaats je antwoorden hier beneden in de chat, in het spel, zodat ik dat mee kan zien, mee kan kijken, mee kan lezen. En al zijn je antwoorden fout, al moet je het gissen, al weet je het niet zeker. Ik zeg altijd, probeer het. Probeer het. Ik vraag niet aan je dat je perfect bent. Wat ik aan je vraag is dat je gewoon meedenkt. Want het doel van Spanktor Academy is dat je meer te weten komt, meer leert en beter Surinaams daarmee kan spreken, schrijven en ook natuurlijk kan beluisteren. Zo, voordat ik doorga, heb ik natuurlijk iets wat ik eerst wil bespreken. En dan hoop ik dat ik dit goed doe. Want, even kijken, dan moet ik dit stoppen. En dan wil ik natuurlijk een schermpje even met jullie delen. Ik wil een schermpje met jullie delen. En dat is natuurlijk het Spanktor Academy website. Doe ik het goed? Ik denk dat ik het nu wel goed doe. Ja, kijk hier. Ik word nu een stukje kleiner. Maar wat je hier naast me ziet staan is natuurlijk de website van Spanktor Academy. En op de website van Spanktor Academy, daar kan je natuurlijk heel veel op terugvinden. Hier ga ik er een beetje doorheen. Hier kun je dat zien, Spanktor Academy. Hier zie je de jonge dame die ons les geeft. Dit is de AI-docent Marilva. Zij geeft dus les. Maar daar gaat het voor mij niet om. Het gaat om het volgende, want volgende week, zaterdag 27 december, komen we met een echt dicté. Een digitale dicté. Het lijkt een beetje op wat we nu al doen met Gebroken Koni Essie. Maar wat er dan gaat gebeuren is dat wij ervoor zorgen dat mensen hier ook aan mee kunnen doen. Je kan namelijk een prijs winnen. Het geldt alleen voor de mensen die er echt aan meedoen. De prijs die je kan winnen is een shoppertas en een t-shirt van Spanktor Academy. Je ziet dan het logo van Spanktor Academy zie je erop met een mooie afbeelding aan de achterkant. En een shoppertas waar heel groot op staat. Spanktor Academy. Een heel leuk prijsje. Dus dit keer is het niet voor de eer, want we spelen normaal gesproken altijd voor de eer. Maar dit keer gaat het dus wel om een leuke prijs. Hoe kan je hier aan meedoen? Op de website van Spanktor Academy dan zie je dus een tabblad staan. Dicté. Wanneer je daarop klikt, ja, dan ga je mooi zien. If je dan bakken op een computer, ja, je tapa lang pressie voor Spanktor Academy, dat je kan naktapa dicté. A tap dicté, dan ga je mooi zien. Dus met je muis kun je daarop klikken. Wanneer je daarop klikt, dan krijg je dus een formulier te zien. Tik prati in a dicté. Ten eerste, het is gratis. Enough painoa zijn. Ja? Het kost je niets. En misschien een paar minuutjes om het in te vullen. Dus je hoeft niks te betalen. Het is gratis. Tik prati. Voor 25, nee, tot en met 25 december kan je je aanmelden. En ik moet echt alle velden ingevuld zien. Dat betekent je e-mailadres, je naam, je achternaam en je speelnaam. Waarom? Om ervoor te zorgen dat degene die wint ook natuurlijk het prijs opgestuurd kan krijgen. Want ik moet een mailtje kunnen sturen. En door een mailtje naar je toe te sturen, ben ik dan verzekerd dat ik het ook naar de juiste persoon stuur. Vul je niet alles in, maar je doet wel mee, krijg je geen prijs. Want ik kan het niet verifiëren.
Ja, ik kan het niet verifiëren. Dat is een belangrijke spelregel. Ik kan het niet verifiëren of je dus alles goed hebt ingevuld en of jij degene bent die ook heeft gewonnen. Dus je e-mailadres, je naam, je achternaam en je speelnaam. Wat betekent het speelnaam? Je moet je namelijk aanmelden op in het spel. En je hoeft niet je eigen naam in te voeren. Je mag een pseudoniem gebruiken. Maar wat het ook is, het moet een speelnaam zijn die bij je e-mailadres hoort. Dus het moment dat ik zie staan bijvoorbeeld Pietje Puk en het e-mailadres is pietjepuk@hotmail.com, dan weet ik dat ik een mailtje kan sturen naar Pietje Puk met het speelnaam Pietje Puk met het e-mailadres pietjepuk@hotmail.com en je naam is misschien Alberta Jansen. Dus dan kan ik je ook netjes aanspreken. Heer Alberta Jansen, je hebt meegespeeld met de speelnaam Pietje Puk. Je e-mailadres is pietjepuk@hotmail.com. Jij hebt een t-shirt en een tas gewonnen in Winaman. Ja, in Winaman prijs. Dus is hij niet helemaal ingevuld en heb je pech. En het is vervelend als je dan als eerste eruit bent gekomen, maar je hebt niet alles ingevuld. Ik kan het niet verifiëren. Ik kan het niet ruiken, kan het niet zien. Minimaal smering. Ja. Ik kan het niet gedachten lezen. Dus het is vervelend als je dan zegt van hey, ik heb gewonnen, maar ja, ik had mijn speelnaam niet ingevoerd. Ja, dan had je dat moeten doen. Het zijn 4 velden, het is niet zoveel. Ja, naar fonomayere. Dus dat is te doen, toch? Dat is gewoon te doen. Dus je vindt het formulier op Spang Tori Academy website. Imgona alam presi van Spang Tori Academy. Ja. Verder is het zo, ook heel belangrijk om te melden. Ga ik even naar de winkel toe. Dat is de winkel. Nou, voor nu zie je nog hier en daar losse lessen, maar dat gaat binnenkort veranderen. Want op 1 januari 2026, en daar wordt ook binnenkort heel snel een mail van overgestuurd. Op 1 januari 2026 stappen we af van de aparte lessen. Is het alleen maar mogelijk om een abonnement te kunnen nemen. Ja? Nou, zo'n abo. Nou, zo'n abo iemand tikkie. En in het abonnement, daar zitten alle lessen in. Er is gewoon meer vraag naar de abonnementen. Het is ook wat makkelijker en het heeft er ook mee te maken dat de lessen zich opbouwen. Dus hoe meer je van de lessen neemt, hoe meer het zich gaat opbouwen. En het is ook steeds een herhaling van bepaalde onderdelen uit vorige lessen. Vooral de grammatica-onderdelen. Grammatica-onderdelen vooral. Daar zie je dat er bepaalde delen daarin terugkomen in nieuwe lessen. En dat maakt het gewoon niet zo makkelijk. Dus we stappen daar gewoon vanaf. Dat gaat stoppen. Voor de mensen die hebben gezegd van ja, maar wat gebeurt er dan met mijn les die ik heb aangeschaft? Want ik heb geen abonnement aangeschaft, maar wel een les. Daar heb je gewoon toegang toe. Je blijft daar toegang toe houden. Dus in afspan. Ja, in afspan. Je blijft daar toegang toe houden. Maar het betekent wel dat voor de mensen die 12 uur 's nachts in januari iets willen aanschaffen, dan is het alleen een abonnement. En het abonnement, dat is nou 2 tientjes per maand. Je krijgt dan toegang tot de lessen. En het advies is om gewoon 2 lessen per maand te nemen. Dat is een lekkere snelheid om mee te kunnen werken. Een lekkere snelheid om dan door de lessen heen te komen. Het is allemaal online. Geen fysieke lessen, allemaal online. Allemaal online. Maar dat betekent niet dat je geen vragen mag stellen. Hè? We hebben gewoon studenten die vragen stellen. Ik had laatst een student die vroeg, ik had een vraag over het dicté. En zijn vraag eigenlijk was meer een opmerking van, ik vind het een beetje snel. De dicté. En de dicté, dan krijg je dus 5 vragen, 5 zinnen en die moet je dan opschrijven voor jezelf. En ik heb tegen de persoon weer teruggezegd, nou, of eigenlijk wij zeggen dan weer tegen die persoon terug, het is niet snel. Dit is een normale tempo voor het spreken van de taal. Dus, dat gebeurt al in les, ik denk dictées beginnen in les 3, denk ik, zo ongeveer. En dan gaat dat zo door. En eigenlijk willen de dictées in alle lessen hebben. En dat is wat ik bedoel met, ga niet te gehaast door de lessen heen. Denk niet, oh, ik weet het wel. Neem je tijd om te leren, om te spreken, om te oefenen. Want wat voor de een misschien langzaam is, voor de ander misschien weer snel. En deze persoon vond het best wel snel. En nu praat ik zelf een beetje snel, maar als ik nu mijn tempo even ga verlagen, dan wordt er gewoon op deze tempo gesproken. De zinnen
worden op deze tempo uitgesproken in het Surinaams. Ga er niet te snel doorheen. Ja, haastige spoed is zelden goed. Het is zelden goed. Naast de lessen wordt er ook materiaal aangeleverd. De lessen worden aangevuld met dit spel, Kabroki Koni Essi. Dus dat betekent dat je de aflevering daarvoor krijgt. Volgens mij vanaf aflevering 6. Er worden de afleveringen nu aan toegevoegd. Op TikTok hebben we Spanktori-uurtjes. Op de maandag is er een uurtje. Op de dinsdag is er ook een uurtje. En die worden ook gedeeld met de mensen die een abonnement hebben. Dus dan krijg je gratis extra materiaal erbij om te leren. Om te oefenen. Snap je? Dus dat maakt het natuurlijk een hele leuke, interactieve en ook een spelende wijsmethode om dan Surinaams te leren, beter Surinaams te leren. Dit is zeker voor mensen vanaf 13 jaar. Onder de 13 adviseer ik het niet. Want je gaat gewoon begeleiding van iemand nodig moeten hebben. En als mama en papa daarin kunnen begeleiden, moet je het ook niet gaan doen. We zijn wel van plan om een abonnement beschikbaar te stellen voor kinderen tot en met 13 jaar. Maar doe het niet onder de 13 jaar. Jij kan misschien van mening zijn dat je kind heel zelfstandig is. Tot het moment dat het kind eraan moet beginnen. En als hij vragen heeft, ja, dan ga je het toch moeten bijstaan. Als je het als ouder leuk vindt om dat samen met je kind te doen, vooral doen. Als je er niet zoveel tijd voor hebt of je vindt het niet zo leuk, dat kan. Ik bedoel, er is niks mis mee, dat kan gewoon. Ja, toch, als dat kan. Dan wordt het lastig. Ja, dus zou ik zeggen, wacht even af totdat het abonnement voor kids aanwezig is. En dan zou ik daaraan meegaan. Ja. Er zijn natuurlijk ook vragen van mensen die zeggen van, kunnen we ook fysiek les krijgen? Ja, dat gaat deze wijze. We willen graag 1k likes op YouTube. 1k likes. Ik zeg steeds likes. Ik wil graag 1k volgers op YouTube, 1k volgers op Facebook en 10k volgers op TikTok. En 1k volgers op Instagram. Dan gaan we fysieke lessen geven. En dat is om ervoor te zorgen dat we er ook kunnen zien dat mensen dit ook werkelijk willen. Kijk, als er dan een paar zijn, dat is allemaal leuk. Maar het moet ook natuurlijk rendabel blijven. Dus zeggen jullie van, ja, maar we willen toch ook echt wel die fysieke les hebben. We willen dat in Rotterdam, we willen dat in Amsterdam, we willen dat in Eindhoven, we willen dat in Tilburg. Laten we zeggen de grotere steden. Ja hoor. Zodra we zien dat er 10k volgers zijn op TikTok, 1k volgers zijn op YouTube, Facebook en Instagram, dan gaan we dat regelen. En het zou eigenlijk geen moeite moeten kosten. Ja, het zou eigenlijk geen moeite moeten kosten. Want iedereen kan wel de educatie gebruiken. En ik zie het ook elke keer weer terugkomen. Zoveel weet men niet. Als het gaat om het schrijven, het spellen en dergelijke. En het is niet om mensen af te vallen. Absoluut niet. Het is om juist duidelijk te maken van, hey, de taal is zoveel meer dan alleen het spreken. Met het spreken zijn de meesten het meest bekend geworden om het te kunnen uiten. De taal te kunnen uiten. Maar je bent ook bekend met datgene wat je weet. Dus dat gebruik je ook het meest. En tijdens dit spel, ook tijdens de uurtjes die we hebben op maandag en dinsdag, komen we er toch achter dat heel veel mensen zeggen, oh, maar dat wist ik niet. Jeetje, wat leerzaam. Oh, dat zou ik nooit hebben geweten. Precies. Ja. Goed, dan ga ik weer even een wisseltruc doen. Even kijken. Goedenavond aan de mensen die trouwens kijken. Bunkonetti. Eens even kijken. Ik ga even een wisseltrucje doen, mensen. Even een paar minuutjes. Jullie zien mij hier. Odi. Hallo. En ik ga mijn spel erbij pakken. Dus ik moet mijn scherm daarvoor delen. Zo. Hier is hij. Dus dan word ik weer klein. Dan ga ik even kijken of ik jullie opmerkingen ook kan zien. Dat is natuurlijk wel zo leuk. Kan ik dat zien? Even kijken hoor, mensen. Ja, zo. Dat kan ik zien. Goedenavond. 2 belangrijke spelregels die ik heb en die ik ook tijdens de TikTok live vertel. En de mensen die
die daar regelmatig komen kennen, die weten dat ik het gewoon doe. Gedraag je als een agu, dat betekent heb je geen manieren. If je mikkelijk wa agu, heb ik geen probleem ermee om je te blokkeren. We houden het netjes, we houden het plezierig. Maakt het ook leuker, toch, om mee te doen. En we gaan niemand haasten. Ja? Het komt vaak voor dat mensen toch even vragen tussendoor hebben. Iets willen weten, iets willen vragen. Doe ik met plezier. Met plezier geef ik antwoord. Maar je gaat me niet komen haasten van gaan we naar de volgende vraag toe. Dat naar je zaak. Je wacht hier rustig. Ja? Dan wordt het helemaal top. Helemaal top. Oké. Ik ga mezelf nu groot maken. En hoe ik mezelf nu zo groot maak, dat betekent dat jullie het spel krijgen te zien. Dus jullie zien me eventjes in de tussentijd niet. Misschien dat ik even af en toe opduik. Maar dit is wat jullie krijgen te zien. De wijze waarop je kan meespelen is door middel van een mobiele apparaat. Dus dat kan zijn een cellulair, dus dat betekent je mobiele telefoon, je tablet. Of je kan natuurlijk meespelen via je laptop of een desktop. Je scant de QR-code. Ik vraag niks van je. Er wordt niet aan je gevraagd om gegevens te overhandigen. Ik vraag geen betalingsgegevens. Je hoeft niet te betalen. Ik vraag dat niet. Ik bespioneer ook niet op je apparatuur. Het enige wat er gebeurt wanneer je dit scant, is dat je dus een koppeling krijgt te zien naar een website toe. Je klikt daarop. Vervolgens kom je dan in de wachtruimte en dan kan je meespelen. Regelmatig doen mensen mee. Ik wil jullie zeker aanmoedigen om gewoon mee te doen. Ja? Je krijgt 45 seconden per vraag. Vind je het nog steeds een beetje eng? Of zeg je van nou, ik wil eerst gewoon even kijken hoe dat in zijn werk gaat. Dan heb ik graag dat je meedoet in de chat. Ik wil graag zien wat je daar als antwoord geeft. En wees niet bang om antwoord te geven. Hè? Ik vraag niet aan je om perfect te zijn. Ik vraag aan je deelname. En het doel van Spanktori is meer en beter Surinaams. Ja? Ah, boom. Nou, ik ben er klaar voor. Ik weet niet voor jullie, maar ik ben er wel klaar voor. Dus we gaan gewoon beginnen met het spel. Let's go. Maak deze odo af. Puntje, puntje, puntje na basi. Puntje, puntje, puntje na basi. Wat denken de mensen in de chat? De mensen die meekijken. Ik zie dat er mensen zijn die meekijken. Wat denken jullie? Gooi het in de chat. Laat me weten. Een odo is een Surinaams gezegde. Wat denk je dat het moet zijn? Hoe maak je het af? Tjoem, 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 tjoem. Bel is gegaan. Het antwoord is ondrofeni. Ondrofeni na basi. Ja? Ondrofeni na basi. Gaan we door naar de volgende vraag. Maak van deze letters een woord. Nou, dit is niet correct, want dat merkte ik ook al bij TikTok. Sommige vragen zijn verkeerd gesteld, dus mijn excuses alvast. Hier moet je de klinkers invullen. Dus kijk naar de laatste medeklinkers. F, T, M, R, K. Welke klinkers maken het woord af? Dus let maar even niet op de zin, de vraag die er wordt gesteld. Wat staat dan hier? Welk woord staat hier? Zijn jullie zo bang om antwoord te geven? Probeer het eens. F, T, M, R, K. Het antwoord is futumarki. Dit is de wijze waarop je dat spel speelt. Ja? Maak het woord compleet. Futumarki. Ontcijfer deze code. Let op, er zit een rekenwijze in. 21, 19, 17, 22.
Elk letter in het alfabet heeft natuurlijk een cijferpositie. Als je dat afgaat, wat voor woord krijg je dan? Er zit een instinkertje in. Nog 9 seconden. Spelen jullie in stilte mee of zo? De mensen bij TikTok zijn echt een stuk levendiger, hoor. Echt. Dus even kijken. Volgende vraag. Wacht even, voordat ik doorga. Laat me eerst deze vraag even uitleggen. Je ziet hier staan trapu. Trapu is het woord. Maar als je per cijferpositie het alfabet afgaat, dan krijg je natuurlijk een ander woord te staan. Inderdaad, want er zit een rekenwijzer in. Je moet namelijk 1 cijfertje teruggaan. En dan krijg je het woord trapu. Trapu. Ja. Gaan we door naar de volgende vraag. Wat is het volgende woord? Let op, het is een 7-letterig woord. Dit is een woordpiramide. Je kan van de letters die je erboven ziet staan, dus de woorden, dan kan je een nieuw woord van maken. Wat krijg je dan? Wat krijg je dan? Probeer eens een gok. Durven jullie niks te zeggen? Durven jullie niets te zeggen? Probeer eens een gok. Wat denk je dat het zou kunnen zijn? Als je het invult, dan krijg je bigisma. Dus de letters in het woord bigisma, die je onderaan, dus de onderste laag kan invullen, die komen weer terug in de letters die er bovenop staan. Zo werkt het woordpiramide. Het komt trouwens nog een keer terug. Ja? Gaan we door naar het volgende. Cryptische omschrijving. Als hij doorslaat, valt het licht uit. Als hij doorslaat, valt het licht uit. Wat krijg je dan? Dan krijg je fuse, een zekering. Als hij doorslaat, dan valt het licht uit. Dat is een fuse. Volgende vraag. Maak van deze letters een woord. 1 letter hoort er niet bij, dus je moet er een lettertje afhalen. Wat voor letter, wat voor woord krijg je dan? Ik moet eerlijk zeggen, ik heb nog nooit van dit woord gehoord. Maar het is wel een Surinaams woord. Wat kan je krijgen hieruit? Crypsie. Blijkt een dier te zijn. Gaan we door naar de volgende vraag. Welke klinkers ontbreken er? Vul het volledige woord in. K, B, R, F, S. Als je hier klinkers in gaat vullen, wat voor woord krijg je dan? Mensen in de live. De mensen die meekijken, probeer eens. Plaats je antwoord in de chat. Zijn jullie zo bang? Na vrede ou vrede zo? Mine Marika, tá com vrede zo jere.
Eén persoon in de chat. Probeer het eens. Dan krijg je dit woord te zien. Chibrifasi, kibrifasi of chibrifasi. Geheimzinnig. Je doet zo geheimzinnig. Dat is wat het betekent. Maak deze orde af. Koskosi, no e broko, puntje, puntje, puntje. Koskosi, no e broko, puntje, puntje, puntje. Wat zou het kunnen zijn? Als je de orde kent natuurlijk. Soro. Ode betekent schelden doet geen pijn. Als je hem zo vrij zou vertalen, koskosi, iemand uitschelden, no ebroko soro. Het maakt een wond niet meer open. Dus schelden doet geen pijn. Schelden doet geen pijn. Nou, ik ben van mening dat het wel pijn kan doen hoor. Maar ja. 2 woorden worden 1. Draai en hoofd. Als je die woorden samenvoegt, welk Surinaams woord krijg je dan? Welk Surinaams woord krijg je als je draai en hoofd samenvoegt? Het moet een Surinaams woord zijn. Pling, pling, pling. Het antwoord is draai ide. Draai, in de Surinaams is draai. Hoofd is ide. Draai ide. Ja. Gaan we door. Maak van deze letters een woord. 1 letter hoort hier niet bij. Dus je moet een letter weghalen. Dan haal je een woord over, maar je moet hem ook nog op de juiste volgorde zetten. Wat voor woord krijg je dan? Het is een beetje gemeen, want het is niet zo moeilijk. Wat denken jullie? Het antwoord is Saka. Je hoeft alleen maar de L eraf te halen, dan had je hem al. Soms zijn de vragen moeilijk, soms zijn ze makkelijk. Het hangt er maar net vanaf. Cryptische omschrijving. Wat op en neer gaat in je borst. Ik geef alvast een hint. Het is niet iets wat klopt. Het is echt iets wat op en neer gaat in je borst. Wat gaat er op en neer in je borst? Wambro. Bro, een ademhaling. Maak deze orde af. Suma no wan, puntje, puntje, puntje. Nosa, puntje, puntje, puntje. Dan moet je een keuze maken uit één van de 3 opties. Welke is het? Welke optie kan je hiervoor invullen?
Ja, infine roko inenyang. Dus suma no een roko. No sanyang. Wie niet werkt, eet niet. Volgende vraag, nummer 13. Cryptische omschrijving. Een teken van waardering. Een teken van waardering. Een teken van waardering. En er staat cryptische omgeving, maar het moet natuurlijk zijn cryptische vraag. Dat is een beetje een warrelboeltje met de vragen, maar ja. Wat zeggen jullie? Mensen in de chat, wat zeggen jullie? Probeer het eens. Plaats het eens in de chat. Het teken van waardering. Tangi. Ik was op zoek naar het woord tangi. Grand tangi was ook wel goed geweest. Ik zag bij de vorige live dat iemand had gezegd brasa, wat ik ook wel een hele mooie vind. Dat is ook een mooie teken van waardering. Ik was op zoek naar het woord tangi. Dank. Daar was ik naar op zoek. Nummer 14. Tina voor. Maak van de letters een woord. Eén letter hoort er niet bij. Als je die eraf haalt en de woorden weer op de letters op de juiste volgorde plaatst, dan krijg je een woord. Wat krijg je dan? Dan krijg je het woord kondre. Als je de L eraf haalt, dan kan je met de letters, daar kan je het woord kondre uithalen. Land. Land. Volgende vraag, nummer 15, krijgen we weer een woordpyramide. Je ziet de woorden bovenop elkaar gestapeld en het eindigt met 7 blokjes. Welk 7-letterig woord kan je daar plaatsen? Gebruik daarvoor de letters die er al staan. Dan krijg je dit antwoord. Dan krijg je dan dit antwoord. Wansai. En nogmaals, krijg je dit weer te zien, dan speel je dus door de letters te gebruiken die daarboven staan. Dus dat kan zijn uit het woord wai, wani, wantu, wasmang. Als je die letters dan door elkaar heen husselt en je moet er een 7-letterig woord uithalen, krijg je dus wansai. Ja? Volgende vraag. Vraag nummer 16. 2 woorden worden 1. Voet en weg. Wat krijg je als je voet en weg samenvoegt? Welk Surinaams woord krijg je dan? Welk Surinaams woord krijg je? Voet en weg. Het is makkelijker dan je denkt. Dan krijg je futupassi. Het is eigenlijk gewoon de letterlijke vertaling. Futupassi. Ja, futupassi. Volgende. Ja, let maar niet op de vraag, want die vraag klopt natuurlijk niet. Je moet de klinkers hier invullen. Een tip, het begint met een klinker, niet met de medeklinker. Dus je moet de klinkers er tussenin plaatsen, tussen de N, G, R, B, R. Wat krijg je dan? Welk woord krijg je?
Dan denk je dat eruit zou kunnen komen. 7 seconden. Dan krijg je Angry Beren. Huh? Angry Beren. Honger. Nummertje 18. Maak van deze letters een woord. 1 letter hoort er niet bij. Citef. Maar wat is Citef? En welke letter hoort hier niet bij? Citef. Wat kan je hier uithalen? Wat zou je hieruit kunnen halen? Citef. Als je een letter weghaalt, wat krijg je dan? Seti. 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 Dat was het woord waarnaar ik op zoek was. Nummer 19. Welk woord wordt hier afgebeeld? Welk woord wordt hier afgebeeld? Doe eens een poging. Nog een paar seconden. Tiencentie. Eigenlijk heel makkelijk toch? Een dubbeltje. Een dubbeltje. Ik mis de gulden wel hoor. Vooral de prijzen in de gulden tijd. Want dit is gewoon, dit is niet normaal meer. Dit is beestachtig nu wat ze nu doen met die prijzen. Nummer 20. Oh, dit was ook zo'n instingetje. Welk woord wordt hier afgebeeld? Het is een Surinaams woord. Welk woord wordt hier afgebeeld? Welk woord? Wat zie je? Het antwoord is tien passie. Het antwoord is tien passie. Oh, daar is hij. Ja, tien passie. Momentje hoor, want Siri is aan het meeluisteren. Hey Siri, sluit. Nou, laten we hopen dat ze niet helemaal aan het meeluisteren is. Dan hoeft geen antwoord te geven. Hey Siri, stop. Nou, eens even kijken hoor. Een momentje mensen. Ja, nou, Siri is opgehouden met praten, want niemand heeft er geroepen. Soma Siri kon. Soma Siri kon. Dames en heren, dit is het spel. Ik heb gezien dat er mensen in de live waren, maar misschien waren jullie een beetje terughoudend in het willen antwoorden. Of misschien dat jullie het spel niet begrijpen. Misschien zijn jullie niet eens Nederlands. Dat zou ook heel goed kunnen. Dat zou heel goed kunnen, maar dan mag de pret niet drukken. Dit is het spel. We zijn aan het eind gekomen. Volgende week zijn we er niet met Gebroken Yukoni. Essie. Volgende week zijn we er met het dicté. Wil je meedoen met het dicté, dan ga je dus naar de website van Spanktori Academy toe. www.spanktoriacademy.com. Daar vind je ook letterlijk een tabje waar er staat dicté.
Klik daarop, het is gratis en dan kan je meedingen naar het winnen van een t-shirt en een tas. Een shirt en een tas. Jawel. En die wordt dan gewoon gratis naar je opgestuurd. En het is een mooie afsluiting van het jaar. Ik moet zeggen, we zijn in mei begonnen. En nou, heel mooi uitgegroeid naar iets wat echt iets prachtigs kan worden. Dus dit is een mooie afsluiting daarvan. Mocht je vragen hebben, mocht je dingen willen delen met ons over je ervaring van Spanktori Academy, of vond je dit een heel leuk spel en wil je dat even met ons delen, plaats je comments hier beneden. Je mag natuurlijk ook altijd een mailtje naar ons toesturen, info@spanktoriacademy.com. Daar kan je dus een mailtje naartoe sturen. Wil je een les afnemen, dus een abonnement afnemen, want binnenkort gaan we over naar gewoon abonnementen. Losse lessen zullen er niet meer zijn, dus ik wil je dan adviseren toch echt een abonnement af te nemen. Dan kan je ook naar de website gaan van spanktoriacademy.com. Daar neem je een abonnement af, is 2 tientjes per maand. En dan krijg je dus toegang tot de lessen van ons. Het is allemaal op basisniveau. Volgend jaar gaan we beginnen met gevorderd. En er zijn ook de kids niveau is er dan ook aanwezig. Ja, zeker de moeite waard voor mensen die zeggen van ik heb het lang niet meer gesproken, ik wil het weer doen. Ook zeker de moeite waard voor mensen die zeggen van nou, ik wil toch eventjes mijn basis weer opfrissen. Of we gaan naar Suriname toe gaan, een tijdje daar vertoeven. Nou, vind ik wel leuk om dit op zak te hebben. Het is mobiel, dus dat betekent op alle mobiele apparaten te verkrijgen. Smart TV, op je laptop, op je desktop, op je tablet en op je telefoon. En je hebt gewoon toegang daartoe. Dus wil je 12 uur 's nachts beginnen of 12 uur in de middag, maakt niet uit. Het kan gewoon. Er is geen limiet daarin. Er is geen limiet daarin. Ja? Mensen, ik wil jullie allemaal bedanken voor een hele leuke deelname. Voor de mensen die gewoon hebben meegekeken, gewoon hebben zitten meekijken. Ook hartstikke leuk, dankjewel. Vergeet niet deze pagina te volgen. Volg deze pagina, ja? Geef ons een like. Geef een duimpje. Deel het. Als je nog achteraf wil kijken, want je bent laat binnengekomen, kan je het nog altijd doen. Want ik ga hem delen hier op YouTube. Dus je kan hem nog even nakijken. Deze wordt ook gedeeld op Facebook. Alleen de mensen die in het abonnement zitten, die kunnen dit spel opnieuw spelen. Dus dat betekent dat ze het spel, waar je dus voor kan aanmelden via met QR-code, die kan dan meegespeeld worden in het abonnement. Krijg je gewoon lekker gratis erbij. Gratis en voor niks. Dat is alleen maar als je een abonnement hebt. Ik hoop jullie te zien volgende week zaterdag bij Dicté. Wil je deelnemen aan het lesuurtje op de maandag en het spellingsuurtje op de dinsdag? En natuurlijk een broodje Connie Essie op woensdag. Die komt niet op YouTube trouwens. Dan kom ik niet op YouTube. Dus maar 1 keer in de week. Ga naar TikTok toe. Heb je een TikTok? Of wil je een TikTok abonnement, een subscriptie hebben daar zo? Ga daar naartoe. En daar ga ik hem doen. En daar staat ook het rooster op. Het is allemaal om 7:30, dus dat is makkelijk. Ciao, ciao. Zien jullie volgende keer. Ciao,